Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet van alles wat er in de afgelopen 24 uur heeft gespeeld op Curaçao. Na de reclame gaan we ook wat dieper in op andere onderwerpen. Onder meer over die vreselijke zaak over die verdwenen onderzeeër. We beginnen met het belangrijkste nieuws op Curaçao en het belangrijkste bericht gaat over een overgangsperiode voor nieuwe regels. Het is een beslissing van de minister van Justitie Shelton Hato. Die heeft gisteren bekendgemaakt dat de nieuwe regels die gelden voor het reizen met kinderen niet per 1 juli ingaan, maar dat er een overgangsperiode is tot 1 augustus. En dat is voor veel ouders een opluchting, want de nieuwe regels die zorgden voor veel stress. Ouders moesten onder meer zorgen dat ze op korte termijn een bewijs van ouderlijk gezag hadden. En om daaraan tegemoet te komen, kostte veel tijd, gedoe, klachten enzovoort. De minister heeft bepaald, laten we dan de periode, een overgangsperiode instellen, dat het pas geldt vanaf 1 augustus. Het gaat vooral om ouders die niet met z'n tweeën, maar 1 van de 2 ouders met kinderen willen reizen. En de wijze waarop ze dat kunnen overhandigen aan de douane. Daarvoor is een nieuw formulier ingesteld, maar alle benodigdheden bij dat formulier kost op korte termijn sommige mensen wat tijd. Dus de minister heeft een beslissing genomen. Dan gaan we naar item 2, opnieuw arrestatie voor overval. De politie heeft de afgelopen periode veel mensen 's ochtends vroeg uit bed gehaald. Die worden verdacht van criminele activiteiten. Vanochtend vroeg gebeurde dat met een man in de wijk Mundo Nobo. Dat gebeurde in het gebied wat in de Boca di Pueblo, volgens de bevolking, de Casnang di Police heet. Het is in de Jacob Binkenstraat. Daar werd een man aangehouden, 's ochtends vroeg. Hij wordt verdacht van het plegen van een overval. Veel gezinnen hebben een hoge waterrekening, dat was al bekend, maar de minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Roetmilda Larmonie Cecilia, heeft nu cijfers gegeven, omdat er de laatste tijd veel aandacht is voor gezinnen die zonder water moeten leven. In ieder geval gaat er nu om 185 huizen die bij elkaar een waterschuld hebben van 1,5 miljoen. Astronomische bedragen waar mensen bijna niet meer onderuit kunnen komen. Ook heeft de minister bekendgemaakt dat er tot 15 mei van dit jaar bijna 300, namelijk 292 families, een aanvraag hebben gedaan bij de overheid voor hulp bij een betalingsregeling. Het gaat allemaal om mensen die zonder wateraansluiting nu zitten vanwege hoog opgelopen kosten. De minister wil eraan werken, is ook bezig om dat te inventariseren. Maar de bedragen die je nu hoort zijn erg hoog en de problemen zijn dan ook groot, aldus de minister. Orco Bank mocht de rekening van Schotten sluiten. Dat heeft de rechter gisteren bepaald. De Orco Bank heeft in mei vorig jaar een rekening van oud-minister-president Gerrit Schotten gesloten. Dit in verband met een in de ogen van de bank dubieuze betaling van meer dan 500.000 gulden. Er is overleg geweest met Schotten en de bank heeft aangegeven dat ze de rekening gaan sluiten. Schotten is het daar niet mee eens en is naar de rechter gestapt, maar de rechtbank heeft de bank in het gelijk gesteld. Schietpartij in Vichy, afgelopen periode, helaas is het vaker voorgekomen dat mensen in het midden van de nacht op huizen schieten. Gisteren gebeurde dat in Vichy. Op het moment dat de politie was gewaarschuwd en daar aankwam, was er niemand meer te bekennen. Wel werd er een kogelhuls gevonden en verhalen van buurtbewoners dat er was geschoten. Maar op wie en waarop is nog onduidelijk. De politie onderzoekt de zaak. Valse biljetten in omloop. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft gisteren bekendgemaakt dat er valse biljetten, bankbiljetten in omloop zijn.
van 50 en van 100. Die van 50, zo zegt de bank, zijn wel heel makkelijk te onderscheiden dat ze vals zijn, maar die van 100 zijn van heel goede kwaliteit. De bank vraagt de mensen dan ook op te letten, zeker als er geld wordt betaald waar weinig licht is, zeg maar bij een snack, 's avonds laat, zonder precies te kunnen bekijken hoe het geld eruit ziet, dan slaan valse munters vaak hun slag. Zo zegt de centrale bank. Bijvoorbeeld ook in de horeca is het lastig. De bank heeft in ieder geval een reeks van tips gegeven waar naar moet worden gekeken om mensen te laten ontdekken of het geld vals is of niet. Zo zou het papier van de valse 100 gulden biljetten dikker en stijver aanvoelen. Zijn er verschillen met het schaduwwatermerk en is de gouden schip aan de voorzijde anders dan het hoort te zijn. Maar, zo zegt de bank, het zijn goede vervalsingen. Mooie donatie van Sandals. Gisteren was de opening van Grow Picture Media in Buena Vista. En het Sandals Resort heeft 10 computers gedoneerd. Hiermee kunnen kinderen aan de slag, onder meer ook bij de Graffiti After School. Het is een project, de Grow Picture Media, van Stefan Santiago. En Sandals heeft een financiële donatie gedaan in de vorm van de computers. En daarmee kan de organisatie meteen aan de slag. Mooi gebaar. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan over naar de reclame en dan zijn we terug met meer nieuws. Pizza Hut ha cumpri 40 años y así nos celebré en grande. Con nos, celebration meal. 2 small pizza, 1 topping, 6 cinnamon sticks, 6 breadsticks, pa 40 florin. Cheese llena bodatos nang patras di ebon y tire de buzón. Asina, boting chance di gana, di edepes nang di correnden for 2. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. We nemen dit om 9:30 ochtends op, dus ik kan nu alleen maar het nieuws tot dat moment melden. Maar de hele wereld kijkt uit naar de ontwikkelingen rond die onderzeeër, de Titan, die al dagenlang zoek is. Op dit moment is de onderzeeër nog niet gevonden, maar de internationale media weten te melden dat met de tijd het steeds moeilijker voorstelbaar wordt dat de inzittenden van de onderzeeër het kunnen overleven. Ze hebben niet voldoende zuurstof meer. Zoals bekend is de Titan sinds zondagmiddag 2 uur Nederlandse tijd zoek. Het ging naar de Titanic op 3800 meter diepte in de Atlantische Oceaan en na 1,5 uur stopte het contact. Er zijn 5 mensen in de Titan en er wordt gevreesd voor hun leven. Laten we hopen, wonderen bestaan, dat het alsnog goed komt. Maar we hebben in ieder geval gesproken met Erik Hasselman. Hij is van U-Boat Works. En zij zijn onder meer verantwoordelijk voor de onderzeeër hier op Curaçao. En aan hem vroegen we wat dit nu precies betekent. Of er precies wordt gekeken of mensen die in de onderzeeër hier op Curaçao gaan ook iets dergelijks kan overkomen. Om zeg maar meer inzicht te geven vanuit een kennersoogpunt. Erik Hasselman. Ja, wij volgen de situatie natuurlijk op de voet, want dit ligt dicht bij wat wij doen. Ja, we voelen natuurlijk erg mee met de crew in de duikboot en die de rescue aan het doen zijn. Dus we zijn ook erg benieuwd wat is er gebeurd. Waar gaat het naartoe? En redders binnen die gestelde life support tijd die ze hebben. Ja, het is krap. Is überhaupt de boot die nu vermist is te vergelijken met een boot zoals we die op Curaçao bij Substation kennen? Nee, ja, op het eerste gezicht zullen mensen denken het lijkt op elkaar. Er zit een glazen koppeltje op en het ziet eruit als een duikboot. Mm-hmm. Maar het is eigenlijk wel een heel ander ding wat nu vermist wordt. Die duikboot is door het bedrijf Ocean Gate speciaal gemaakt om naar die Titanic te gaan. En kan het geclassificeerd worden als een soort experimentele duikboot. Er zitten nogal wat nieuwe technieken in die niet echt aan de industriestandaard voldoen. De duikboot is ook niet gekeurd. En dat is heel anders dan de duikboten die we op Curaçao hebben. Die voldoen aan alle internationale regels. Die zijn allemaal gekeurd door externe instanties. En daarmee kunnen we ook de veiligheid garanderen van de passagiers die daarin stappen. Ja, want dat is natuurlijk ook een vraag. Hè? Er spelen heel veel aspecten aan, maar moeten mensen bevreesd zijn om hier op Curaçao in de Substation te stappen?
Nee, dat moeten ze zeker niet. Ik kan me voorstellen dat natuurlijk een evenement zoals dit wel een beetje zijn schaduw werpt over dit soort activiteiten. Maar je moet je voorstellen dat de mensen die met die Titan meegingen eigenlijk allemaal als een soort van crew werden aangemerkt. Omdat dit betreft een ongekeurde duikboot, dus daar konden ze niet zomaar passagiers in meenemen. Ja, dan Curaçao doen we natuurlijk honderden duiken per maand met verschillende duikboten. Moeten wij daar als bedrijf voor zorg dragen dat het allemaal veilig gebeurt. En ja, we hebben ook alle veiligheidsmiddelen op Curaçao om iets te doen al mocht er wat gebeuren. Dus mensen hoeven zich daar absoluut geen zorgen over te maken. Erik Hasselman van U-Boat Works, het bedrijf waaronder ook de substation hier op Curaçao valt. Dan gaan we over naar een ander onderwerp, want vanwege een gebrek aan voldoende arbeidskrachten wil de Curaçaose overheid mensen uit het buitenland halen om hier aan de slag te gaan. Volgens Iteke Witteveen van Human Rights Defense, we spraken haar gisteren ook al, maar dan over een ander onderwerp. Volgens Iteke Witteveen is dat geen goed idee. Zij legt uit waarom de overheid beter eerst intern kan kijken voordat de mensen uit het buitenland gehaald gaan worden. Nee, we gebruiken hier de noemer, algemene noemer ongedocumenteerde. En het is een publiek geheim dat die werken. Ja. Als we deze mensen nu opnemen en gewoon registreren en kijken dat ze gewoon werken en dan ook hun sociale voorzieningen zelf kunnen betalen, geeft dat natuurlijk al veel meer verlichting op de overheidskas. Ja. Nu zijn er ook plannen om buitenlandse arbeiders te gaan importeren, omdat er zoveel tekort is aan arbeidskrachten. Ja. Ik denk, laten we nou eerst die stap nemen om te kijken wie zijn hier al, wat zijn hun kundigheden en die dan te integreren met een gewone legaal verblijf en legale werkvergunning. Ik denk dat die stap eerder genomen moet worden dan buitenlandse arbeiders in te huren voor het tekort dat wij hier hebben. Want ze zijn er al en ze hebben vaak ervaring ook. Precies, hier is de taal is ook geen probleem meer, want het zijn allemaal landen uit onze regio. We hebben vaak soms ook dezelfde achternamen. Dus ik hoop dat nu echt heel kort, dat niet te lang meer moet gewacht om deze mensen zichtbaar te maken en de mogelijkheid geven om hier een legaal verblijf te krijgen en legaal werk. Waarvoor wil de overheid mensen uit het buitenland halen? Voor wat type werk? Vooral voor constructie heb ik begrepen en de horeca. Ja. Nou ja. En er zijn dus echt duizenden mensen die daar ook voor in aanmerking komen. Dus ik denk dat we echt nu niet meer te lang moeten wachten voordat er nog meer van de goede mensen gaan vertrekken. Want het gaat natuurlijk om de goede mensen. Je moet natuurlijk kijken of het bona fide mensen zijn. Ja. Op 1 juli wordt in het Koninkrijk herdacht dat op diezelfde datum in 1863 de slavernij in het Koninkrijk is afgeschaft. In Nederland vinden herdenkingen plaats, onder meer met koning Willem-Alexander in Amsterdam. Maar ook op de Caribische eilanden van het Koninkrijk vinden er herdenkingen plaats. En de Nederlandse regering heeft naar alle eilanden ministers en staatssecretarissen gestuurd. Zo gaat minister Ernest Kuipers van Volksgezondheid, Welzijn en Sport naar Curaçao. Bezoekt staatssecretaris Erik van den Burg van Justitie en Veiligheid Aruba. En zal minister Hugo de Jonge van Volkshuisvesting Bonaire bezoeken. Staatssecretaris Alexandra van Huffelen van Koninkrijksrelaties krijgt het druk op die dag, want die gaat Sint Maarten, Saba en Sint Eustatius bezoeken. In de komende dagen zullen we meer aandacht besteden in de loop van deze herdenking. Ik zou zeggen, blijf dus kijken naar Extra Journaal. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik ben blij dat u weer heeft gekeken. Morgen zijn we er weer met meer nieuws en we hopen u dan weer te zien. Het allerbeste, tot ziens, dag.